naar huis gaan. Heeft een nieuwe betekenis gekregen. Altijd maar ergens moeten willen zijn behalve thuis, voor zover dat bestaat. De meeste plekken hebben toch iets onheimlichs in zich als je op een helder moment om je heen weet te kijken. Maar wie doet dat nou nog? Met zoveel af en verleiding dat zoveel interessanter lijkt. Ooit, ja, ooit gaan we naar huis. En komen we ook aan waar we horen. Maar voor nu, poëzie. Welkom bij de Schotterdag. Ja, de eerste zomereditie, voor zomeredities hebben, gaat gewoon het hele jaar door. Jeroen die is nog op vakantie, dus ik ben de host voor vanavond, maar dat is veel minder erg dan het lijkt. Voor de mensen die het heel spannend vinden. Nou ja, goed, gelukkig hebben we jurylid Arthur in de hoek zitten, die gaat mij jureren vanavond. Dus aan het einde dan komt hij ook met een juryrapport als afsluiting van de avond bij deze toch. Nou, mooi hebben we dat afgesproken. Dan gaan wij ondertussen luisteren naar de eerste dichter van vanavond. We beginnen met een voorstelronde. Iedere dichter doet één gedicht. Dan hebben we pauze. En dan in de tweede ronde heb je iets langer de tijd. We gaan luisteren naar niemand minder dan Jolies Heij. Het liefste nooit herkend. Hij denkt naar handen, maar tegelijkertijd wil hij psychiater zijn. En raast altijd iets als, ik vreng zielen uit omdat ik zelf zo gewoontjes ben. Ik stil de gekte van doorsnee vrouwen bij nacht als hun huid dun als gaas is. Als de harte vrouw mij gunstig gezind en een kind in mij uitgeraasd op evenbeeld. Ik bouw kaartenhuizen omdat je niet merkt dat ze instorten met een zucht. Ik ben mijn eigen klucht in het DSM-theater van de lach. Ik schrik mijn godinnen in de volgorde van onsterfelijkheid. Als jij mij lief hebt, sterf jij met mij. Voor het dagelijkse vlees en bloed heb ik de vrouw. Jij bent gehouden uit monumentaal steen, waar mijn begripvolle honden pleisters drukken. Maar liefde, nog nooit heeft gekte het tij gekeerd of verstandige man zijn handlangster buiten het huwelijk herkend. Je bent, maar ik gedraag me alsof ik je nooit had herkend. De volgende die staat hier gewoon links van mij. Nee, ik hou het. Terwijl we even ruimte maken voor de drankjes die naar buiten moeten, mag ik een warm applaus voor de Hans Wap! Intermezzo. Even een vers voor iedereen die mij geld wil geven of goederen. Of een glas wijn, wit, rood of rosé. Even een vers voor iedereen die mij goed gezind is. Ik zit in het café op de hoek aan de achterste tafel en wacht op je bestelling. Dankjewel. Maar ik neem aan dat je ook meer poëzie hebt besteld. Dus dat gaan we bij deze meteen regelen. Even kijken waar ze is. Is wel erg zie ik niet zo. Wilma Blanke. Wonderlijk, net als de liefde, die eeuwige stroom van alles wat leeft, het korter worden van de dagen, de dood en dan het nieuwe leven, het voorjaar dat ons bloemen schenkt, het ochtendlicht aanschouwen. Uit het duister voortgekomen het avondrood. Kijkend omhoog het licht van duizend sterren, van goud en staal, als nutteloze sieraden gespeld op donker zwart satijn. Kort maar krachtig. Dank u wel. Luisteren naar niemand minder dan Vanja Sien van Egmond.
U maakt slachtoffers her en der, doodstrijder. U verdedigt uw lot, u strijdt tot op het bord. Omver, straten vegen, u verdient uw loon. U veegt de straat schoon, bloed in de ogen gekregen. Zwerver, prostituee, neemt u mee, de straten vegen. Wast het bloed weg, uw verdiende loon. Maak de straat schoon, bloed zuigen. U zuigt bloed, u drinkt uzelf vol met valse moed. Uw vroeger dood was waar ik mij voor hoede, maar mij niet meer voor hoed. Bloed zuigen, laat uw valse moed inschenken. Drink uw zorgen weg, u dolf in uw eigen graf. U maakt van uw toekomst uw beloofde berg. Maar we houden vol, we zijn hier natuurlijk voor de poëzie. En hier voor jullie mag ik een daverend applaus, ondanks de warmte, voor Abigail! Yeah. Het is inderdaad warm. Het was zingen of schreeuwen. Voor het eerst ging ik de liefde aan zonder strijdkreten. Voor het eerst in eeuwen. Het was alsof er een oude beschaving in mij was ontwaakt. Eén waarin ik enige vorm van etiketten had genoten. Hij zou jagen en alleen als hij dichtbij genoeg durfde te komen, dan gaf ik mij vrijwillig over. Tijdens die volledig vrije val in zijn armen, waarin hij weinig tot geen moeite hoefde te doen, voelde ik een herkenning. Zijn duisternis streelde mijn lichtheid. Ik hoorde luid mijn schaduwkant. Dat wenste ruw genot tegen het bureau, bovenop de eettafel en vastgebonden, hangend en smekend over zijn bedrand. De man die van mij wenst dat ik hem adoreer als een Adonis, zou moeten weten dat ik geen goden aanbid, maar demonen liefheb en zijn kus met een teder verlangen. Vertrouwen doe ik enkel op zijn blauwe ogen en zijn woord. Hij mag me opvangen wanneer hij alle lust uit mijn benen heeft laten trillen. Als hij, zonder dat iemand het hoort, mij van genot heeft laten rillen, wetend dat dit groot plezier ook zijn behoefte zal stillen. Zachte kreten worden ingeruild voor het luid kreunen van zijn naam. Schaamrood kleuren mijn wangen verder als ik zijn plan verneem dat hij mij toefluistert als hij opnieuw voor me komt staan. Hij zei, nog even geduld, ik zorg ervoor dat je pas rust als je goed bent gevuld. Met liefde, passie, orgasmes en in een staat van extase. Ik weet het zeker, de vorige waren dwazen. Hoor eens hoe ik weer zing. Dit is de man die ik zie in al mijn duizend dromen. Dit is mijn toekomstige man die ik tot koning zal kronen. Ik hoop dat we nog niet warm genoeg hadden. Dankjewel, Abigail. De man aan de bar die ook het rood op zijn kaken heeft. Hier voor jullie, Karl Stelweg. Wat onwijs goed eigenlijk dat er geen God is. Dat was het. Er komt nog ook niet veel. 7 jaar oud zat ik op een Franse nonneschool in een moslimland. Ik gaf mijn tekening aan mijn lievelingsnon die mij soms knuffelde. Dieu stond er in sierlijke reuze letters met gearceerde zonnestralen. Ze keek en ik zei in een opwelling, pouvez-vous, sir? Want jonge nonnen lieten zich als zuster aanspreken, ook al waren ze dat niet. Ze waren misschien de zusjes van God. Dat zou kunnen. Toen schonk Sir me haar zonnigste jonge nonnenlach, haar meest openlijke, onzusterlijke lach tot dan toe. En daarop trof mij het pijnlijke, noodzakelijke, bevrijdende, bliksemende inzicht. Wat onwijs goed eigenlijk dat er geen God is. Dat er in plaats daarvan misschien liefde is. Dan kijk ik links voor mij, want daar staat natuurlijk ook weer een dichter. We zijn ook nog steeds bij de Poetsclub Rotterdam. Mag je een applaus voor Hans Schravenzander? Aanklacht.
Gaandeweg zal deze wereld teloor gaan door grote bedrijven die overal grijpen. Regeringen, staten die moeiteloos graaien. Ze delven en graven tot diep in de aarde. Verstoren de bodem, natuur en de rust. Alles wat rest en nog blijft om te leven, is de kwaadwilligen glad om het even. Wie zal het volgende slachtoffer wezen? Dat is de mens. Onbeperkt blijven ze kinderen baren, duizenden die voor het draagvlak te veel zijn. En zonder omzien naar alle gevolgen, kop in het zand steken, steeds maar weer doorgaan. Moeiteloos sprekend van recht om te leven. Dat doet de mens. Steden verliezen hun greep op het welzijn, al worden veel ziekten met kracht onderdrukt. Steeds vaker wordt dieren hun ruimte ontnomen, bomen gekapt en de zee de bevuiling. Alles vernietigt in heilloze neergang, werk van de mens. Niet langer vechten, verliezen of winnen, verminder de druk op de wereld die kreunt. Aarde, verlos ons van macht en geweld en zie af van het vele dat niet ertoe doet. Ruimte gewenst door versterven en dood van de mens. Word niet geboren, kom snel aan je einde, dat roept de aarde luidklagend ons toe. Kijk niet naar nu, richt je aandacht op morgen, denk aan de wereld, maar niet aan de mens. Zo slechts beschermd blijft de aarde behouden, wordt ze behoed voor het voortgaand verval. Nu is ze er wel klaar voor, dus... Ik ben er klaar voor. Neem het podium en dan vraag ik een applaus voor Evelien van der Pluijm. Het heet Bibbidi Bobbidi Bye. For a special one living in a kingdom, united and far away, I have a message for a girl that may not have the luxury to stay. My dear Tona, may you fly with me for the very first time. All it takes is to close those lashes and you will find ears can be wings, effortlessly fearless for crashes. Or would the white feathers grow from your back? Galloping through the air, feeling the wind in your hair, carrying a halo around your neck. Maybe it would be so special this realm can't help but lack. Maybe no color at all, spreading pixie dust, knowing it will only fall on the noses of the ones you can trust. When they sneeze, they shall think of the girl, her spirit so big it has to leave, and yet not at all. You see, Tona, every summer's leaf eventually is bound to change color so much it embraces the ground. They may think it can't be found, gone without a sound. All it takes is to open their lashes, the sky's particles of blue and the mushrooms of red show us that letting go doesn't evolve dread. Not at all, my dear Tona May. Ik wil ook vragen aan de man voor de deur of die zuurstof. Oké. Mag ik een applaus voor Olivier van Noten? Yeah. Ik heb er twee, zijn precies even lang. Dan doen we deze. Mag er maar één. Voor de zijn zo lang. Aan de andere kant, deel 1. Het begon met tikkend wiebelen, ergens achterin, bedachte links. Je zei dat het de wind kon zijn, of wellicht het wegdek. We reden net het land in, met het Belgische asfalt nog vers in ons bewustzijn. De rechterbaan bood geen verlossing, het schudden nam juist toe. Tot hevig, dankjewel voor de sound effects. Traag greep lichte paniek de aandacht. Toen oud rubber van de hitte en het leven met een scherpe klap uit elkaar scheurde.
Een angstaanjagende opluchting, want nu was alles duidelijk. En van net onder de 100 naar 0 in een paar seconden die waarschijnlijk minuten leken. Geen idee, dat had ik misschien kunnen onthouden, maar andere details waren belangrijker. Eerst rustig worden, met onze riemen om. Ik geef je een kus, zeg dat je geweldig rijdt en stap uit. Wat alleen aan mijn kant kan, zonder voorgoed geschept te worden. Langs jouw deur razen de machines met mensen aan het stuur. Zelf een fractie van de massa die ze meestal beheersen. Geen gevaren driehoek te vinden. Dus we grijpen onze tas en klimmen over de rail. Ongeschikt om ons te vangen, maar toch. Kunststof links en rechts. Recht omhoog, vette vlakken versierd met slierte verf. We doorkruisen het decor via een deurtje. Backstage bij de A16 blijkt er een oerwoud vol doorns, verse muggen, wazige planten. Na 2 meter worstelt het woeste groen stel naar beneden in een verdwenen sloot. Boven de velden en een trein in de verte probeer ik stukken natuur plat te stampen. Hoor je achter me herhalen wat de dame van de wegenwacht je net verteld heeft? De deur kan maar aan 1 kant open. We draaien met een ruk richting de muur, kijken elkaar aan en gaan langzaam zitten op de vierkante meter beschaving met onze rug tegen wat net nog als doorgang diende. Wat een rust opeens. Het uitzicht is geweldig. Ha. Hey.